Een gesprek over plotselinge klachten. Goedendag, wat is er vandaag aan de hand? Goedendag, ik voel me sinds vanmorgen niet goed. Gaat u eerst maar zitten. Dank u. Wat heeft u precies gemerkt? Ik werd plots duizelig. Is dat voor het eerst gebeurd? Ja, zo erg had ik het nog nooit. Wanneer is het begonnen? Vanochtend na het opstaan. Direct na het opstaan of wat later? Direct na het opstaan? Is de duizeligheid hevig? Ja, vooral tijdens het lopen. Moet u zich vasthouden? Ja, soms. Heeft u ook hoofdpijn? Ja, lichte hoofdpijn. Zit die meer vooraan of achteraan in het hoofd? Meer vooraan. Heeft u koorts gemeten? Nee, nog niet. Voelt u zich warm of koud? Eerder koud. Voelt u zich moe? Ja, erg moe. Kon u vannacht goed slapen? Nee, ik heb slecht geslapen. Was er misselijkheid? Ja, een beetje? Moest u overgeven? Nee. Heeft u vandaag iets gegeten? Alleen een klein ontbijt. Wat heeft u precies gegeten? Alleen een stukje brood. Heeft u genoeg gedronken? Waarschijnlijk te weinig. Drink vandaag alstublieft meer water. Ja, dat doe ik. Had u de laatste tijd stress? Ja, op het werk. Veel stress of bijzonder veel stress? Meer dan anders. Heeft u zulke klachten al eens gehad? Nee, dit is nieuw voor mij. Heeft u pijn op de borst? Nee, dat niet. Heeft u benauwdheid? Nee, ik kan normaal ademen. Is uw hartslag normaal? Hij lijkt wat sneller. Voelt u hartkloppingen? Ja, een beetje. Bent u bang door de symptomen? Ja, een beetje. Dat is begrijpelijk. Is het iets ernstigs? Dat gaan we zo meteen goed bekijken. Goed. Ik meet nu uw bloeddruk. Oké, Daarna meten we ook koorts. in orde. Dan doen we een kort onderzoek. Moet ik hier blijven? Dat beslissen we na het onderzoek. Goed, dank u. Probeer rustig te blijven. Ja, ik probeer het. We zorgen nu voor u. Dank u, dat stelt me gerust. Een gesprek over klachten en duur. Welke klachten heeft u precies? Ik heb sinds een paar dagen keelpijn. Is de keelpijn constant of komt hij en gaat hij? Hij is bijna altijd aanwezig. Heeft u ook koorts? Ja, lichte koorts sinds gisteren. Heeft u de temperatuur gemeten? Ja, hij was iets boven 38 graden. Sinds wanneer voelt u zich ziek? Sinds ongeveer 3 dagen. Begonnen de klachten plotseling? Nee, het kwam langzaam. Zijn de symptomen gelijk gebleven? Nee, ze zijn langzaam sterker geworden. Heeft u ook hoofdpijn? Ja, vooral 's avonds. Is de hoofdpijn erg? Nee, eerder licht tot matig. Doet de keel pijn bij het slikken? Ja, vooral bij het eten. Ook bij het drinken? Ja, bij warme dranken meer. Heeft u hoest? Ja, maar alleen droog. Komt er slijm mee? Nee, helemaal niet. Is de hoest overdag of 's nachts erger? 'S Nachts is hij erger. Slaapt u daardoor slecht? Ja, ik word vaak wakker. Heeft u een loopneus of verstopte neus? Ja, mijn neus zit vaak dicht. Kunt u nog goed door de neus ademen? Alleen soms. Voelt u zich moe of slap? Ja, ik ben erg moe. Ook overdag? Ja, de hele dag. Kunt u normaal werken? Nee, dat is nu moeilijk voor me. Moest u al thuis blijven? Ja, gisteren ben ik eerder weggegaan. Heeft u deze klachten eerder gehad? Ja, maar niet zo lang. Waren ze toen net zo sterk? Nee, toen was het sneller over. Heeft u medicijnen genomen? Alleen thee en pijnstillers. Welke tabletten heeft u genomen? Ibuprofen. Hebben de tabletten geholpen? Een beetje, maar niet lang.
Heeft u keelpastilles gebruikt? Ja, een paar. Hebben ze geholpen? Maar kort. Was er laatst veel stress? Ja, op het werk was het druk. Meer stress dan anders? Ja, duidelijk meer. Heeft u genoeg geslapen? Nee, eerder slecht. Hoeveel uur ongeveer? Misschien 5 of 6. Zijn er nog andere symptomen? Soms heb ik het koud. Ook als het warm is? Ja, ook dan. Heeft u pijn in het lichaam? Ja, een beetje in de ledematen. Dank u, dat helpt mij veel. Moet ik me zorgen maken? We kijken er nu goed naar. Oké, Ik onderzoek zo uw keel. goed. Daarna meten we nog eens koorts. In orde. Dan beslissen we wat nodig is. Dank u. Probeer rustig te blijven. Ja, dank u. Een gesprek over de diagnose. Ik heb uw resultaten bekeken. Oké, wat heeft u ontdekt? Het lijkt op een verkoudheid. Dus niets ernstigs? Nee, niets ernstigs. Dat stelt me gerust. Uw klachten passen daarbij. Vanwege de hoest en koorts? Ja, precies daarom. En door de keelpijn? Ja, die horen er ook bij. Moet ik me zorgen maken? Nee, op dit moment niet. Is het besmettelijk? Ja, een beetje. Kan ik anderen besmetten? Ja, vooral in het begin. Moet ik thuis blijven? Ja, het liefst een paar dagen. Hoe lang duurt het ongeveer? Meestal 5 tot 7 dagen. En de hoest? Die kan wat langer blijven. Kan het erger worden? Normaal gesproken niet. Wat als de koorts stijgt? Dan moet u contact opnemen. Vanaf welke temperatuur? Vanaf 39 graden. Is het een virusinfectie? Ja, het is een virus. Heb ik antibiotica nodig? Nee, die helpen hier niet. Goed om te weten. Rust is nu erg belangrijk. Moet ik veel slapen? Ja, zoveel mogelijk. Mag ik gaan werken? Liever niet deze week. Moet ik me ziek melden? Ja, dat is verstandig. En sport? Pas weer als u fit bent. Dus geen hardlopen. Nee, nog niet. Is er iets dat ik moet vermijden? Ja, stress en koude lucht. Mag ik naar buiten? Ja, maar kort en warm gekleed. Kan ik normaal eten? Ja, lichte voeding is goed. Bijvoorbeeld soep? Ja, soep is heel goed. Ook veel drinken? Ja, water en thee. Met honing? Ja, honing verzacht de keel. Moet ik medicijnen nemen? Zo nodig pijnstillers? Bijvoorbeeld ibuprofen? Ja, dat is prima. Moet ik nog eens komen? Alleen als het niet beter wordt. Hoe merk ik dat? Als de pijn erger wordt. Of als de koorts blijft? Precies. En als ik slechter kan ademen? Kom dan meteen. Goed, dat onthoud ik. Heeft u nog vragen? Nee, nu is alles duidelijk. Dan wens ik u beterschap. Hartelijk dank. Rust goed uit. Dat doe ik. Tot ziens. Tot ziens. Een gesprek over behandeling en medicijnen. De diagnose is een lichte ontsteking. Moet ik me zorgen maken? Nee, dit is goed te behandelen. Dat is fijn om te horen. U hoeft zich geen grote zorgen te maken. Wat moet ik nu doen? U moet een paar dagen rust nemen. Dus veel rust? Ja, rust is erg belangrijk. Mag ik werken? Beter niet. Blijf thuis. Hoe lang ongeveer? Minstens 3 tot 5 dagen? Heb ik medicijnen nodig? Ja, ik schrijf u iets voor. Is het een pijnstiller? Ja, tegen pijn en ontsteking. Moet ik het regelmatig nemen? Ja, neem het regelmatig. Hoe vaak moet ik het nemen? 2 keer per dag na het eten. 'S Morgens en 's avonds? Precies. Moet ik het steeds op dezelfde tijd nemen? Ja, dat is het beste. Zijn er bijwerkingen? Soms lichte moeheid. Nog iets anders. Soms lichte maagklachten. Moet ik daar iets tegen doen? Neem het medicijn na het eten. Mag ik autorijden? Liever niet direct na inname. Hoe lang moet ik het gebruiken?
5 dagen is meestal genoeg. Moet ik eerder stoppen als het beter gaat? Nee, gebruik het tot het einde. En als het niet beter wordt, Kom dan alstublieft terug. moet ik veel drinken? Ja, water of thee is goed. Moet ik bepaalde dranken vermijden? Ja, graag geen alcohol. Mag ik sporten? Nee, neem eerst rust. Ook geen lichte sport? Nee, pas als u pijnvrij bent. Wanneer kan ik weer normaal werken? Als de pijn weg is. Dus niet te vroeg? Precies. Heb ik een recept nodig? Ja, ik geef het u mee. Kan ik het in elke apotheek halen? Ja, dat is geen probleem. Moet ik nog iets weten? Rust uit en luister naar uw lichaam. Dank u voor de uitleg. Graag gedaan. Dan weet ik genoeg. Beterschap. Het onderzoek is nu klaar. Moet ik nog een keer terugkomen? Ja, graag over 2 weken. Is dat erg belangrijk? Ja, we willen het verloop zien. Wat gebeurt er dan? We praten over uw klachten, Komt er nog een onderzoek? alleen als het nodig is. Wanneer moet ik precies komen? Het liefst in de ochtend. Kan een afspraak in de middag? Ja, dat kan ook. Welke dag heeft u tijd? Volgende dinsdag of donderdag. Donderdag past beter. Goed, dan donderdag om 10 uur. Moet ik iets meenemen? Ja, graag uw zorgpas. Moet ik vooraf iets doen? Ja, komt alstublieft nuchter. Vanaf wanneer mag ik niet eten? Vanaf 6 uur ervoor. Mag ik water drinken? Ja, water is toegestaan. Moet ik de medicijnen blijven nemen? Ja, neem ze zoals afgesproken. En als het erger wordt, Kom dan eerder of bel. kan dat altijd? Ja, tijdens de spreekuren. Hoe lang duurt de volgende afspraak? Ongeveer 15 minuten. Goed, dat lukt. Heeft u nog vragen? Nee, op dit moment niet. Dan zie ik u volgende week. Dank u wel, tot dan. Graag gedaan, beterschap. Een gesprek over de ziekmelding. We praten nu over jouw ziekmelding. Ja, dat is belangrijk voor mij. Je voelt je nog niet fit om te werken? Nee, ik voel me nog erg zwak. Kun je je concentreren? Nee, dat lukt bijna niet. Heb je nog pijn? Ja, vooral in de ochtend. Dan is werken nu niet slim. Dat denk ik ook. Ik kan een verklaring maken. Voor hoe lang? Eerst voor 3 dagen. Is dat genoeg? Meestal wel. En als het dan niet beter gaat, Dan verlengen we de melding. moet ik dan terugkomen? Ja, graag. Vanaf wanneer geldt de ziekmelding? Vanaf vandaag? Ook voor vandaag? Ja, ook voor vandaag. Moet ik mijn werkgever direct bellen? Ja, het liefst nog vandaag. Mag dat per telefoon of mail? Beide manieren zijn goed. Moet ik zeggen wat ik heb? Nee, dat hoeft niet. Dus alleen dat ik ziek ben? Precies. Krijg ik een bewijs? Ja, een ziekteverklaring. Is die op papier? Ja, en ook digitaal. Wat doe ik met het papier? 1 deel geef je aan de werkgever. En het andere deel? Dat is voor jezelf. Kan het ook digitaal? Veel werkgevers krijgen het digitaal. Moet ik toch iets opsturen? Vraag dat even bij je firma. Vanaf wanneer heb je een bewijs nodig? Uiterlijk na de 3e dag. Sommige bedrijven willen het eerder, toch? Ja, sommigen al op dag 1. Goed dat ik vandaag hier ben. Ja, dat was verstandig. Krijg ik gewoon salaris? Ja, het loon loopt meestal door. Hoe lang? Tot 2 jaar. Minimaal 70%. En daarna? Dan komt er een uitkering. Moet ik daarvoor iets aanvragen? Nee, dat gaat automatisch. Mag ik tijdens de ziekmelding naar buiten? Ja, als het goed is voor je. Dus wandelen? Ja, dat mag. Mag ik boodschappen doen? Ja, dat is toegestaan.
Wat mag ik niet? Dingen die herstel vertragen. Bijvoorbeeld sport. Precies. Of thuiswerken. Dat mag nu ook niet. Goed om te weten. Rust echt uit. Ja, dat doe ik. Als je baas vragen heeft, kan hij niet bellen. Waarom niet? Vanwege de privacy. Dat is fijn. Je diagnose blijft privé. Dat stelt me gerust. Heb je nog vragen over de ziekmelding? Nee, alles is nu duidelijk. Dan maak ik de verklaring. Hartelijk dank. Beterschap. Dank je. Bel als het slechter gaat. Dat doe ik. Ik wens je een goed herstel. Dank je. Tot ziens. Tot ziens.